Iya, want to gaan. Dia kau seri bro. Dat is alsjeblieft eten. Wat een los praatje. Je komt maar nu net van die winkel. Waar ik je aan koop. Dan moet je bezig eten. Ja, Ivan, wat is mee bezig eten? Je komt maar nu net aan die shop uit. Nu voor Ivan. Nee, bravo, lijf je kan. Lijf. Hey, hij vraagt maar bij je zalti. Zalti eet maar zak. Ja, is al het lijf je zak ik kan. Ja, die man. Hij vraagt bij je zalti voor mij nu zak. Staan op. En je beter winnen maakt, Jay. Ik moet nu lijf in mijn zak in de veld krijgen. Die man bully me uit het jaar. Hij is te veel daar. Toen ik 10 randen vrij van mijn zak. Dat hij me klaar heel iets los. Weet ik dat hij bully me. Sena, nou wat is het nou? Hoe kom sta je niet? Maar ik heb nou of even. Nou. Puta, maar ik heb weer en ik heb er erg niks in. Ik heb gisteren voor die laatste 10 rand gegeven. Nou waar ik je daarmee? Ja, nu weet ik wat deel van gisteren is. Zoek een nieuwe 10 rand. Nou, vandaag nog. Vandaag. En niet wanneer. Nou 5 uur. 5 uur slaat nou. Ik weet niet. Mario, je gaat me nu beginnen kwaad maken met 5 rand of 10 rand story. Je hoort me als ik zeg, ik het niet aan 5 rand of 10 rand. Waar moet je nog aan gaan? Ik het niet. Ik het niet. Je hebt die geld niet. Je hebt Sasa geld gekregen. En je hebt gisteren je 350 gekregen. Sim, dá o que isso aí me dá. Tem dá o que se man me. E tu me sabe se na tudo maga o que será o que se lopen lei langwijze voor me sim je. Ja, als je komt krijg je lopen rook wijze. Of als ik kan hoor je lopen rook wijze. Je moet weten dat moet voor jou heel dag tot in nacht als het. Ja, maar puta, ik zal je weer samen remmen en lopen met puta. Hé ma, het is nou een 10 rand. Anders dan stap ik je nou. Hé, jullie kind, ik ga vergoed slaan. Ik heb vergoed zwaar goed gemaakt dat ik mijn reputatie geven. Zwaar goed gemaakt dat ik mijn reputatie geven. Hey broer, los die mensen, het is hulle se besigheid. Nee, moet niet checken met lijst man. Zie. Wil maar net iets aan zeggen. Maar nu wat ke Jane, wat zoek je ook eindelijk zo? Ja, hoe denk je eigenlijk wie James samen met Salis wat te praten in dit keer? Denk je is mooi om voor vreemde mensen zo aan te gaan? En nogal voor geld? Nee, maar ze kan je gaan niet ver komen in het leven niet. En in feite ken je. Ik was in dezelfde schoenen waar je nog geweest bent. En als die jongman zo goed is, hij is in gaan, maar Salis weg te stoten om Salis zo aan te laten gaan. Voor vreemde mensen, je gaat laatste komen als ze ken. Hij zegt iets mooi niet. Luister wat ik je vandaag zei, nee. En vaar het kop toe. Als je niet nou gaat luisteren naar je Salis, nee. Nee, maar ze kent het mis met jou. Oh, puta. Hoe denk je eindelijk wie is Guillaume en mijn kind komt praten zoals Givel? Vingertjes zo opleggen en watergoeders. Je gaat niet met mijn kind zo praten, is mijn kind, dat hoor je. Al raak mijn kind mee ook hoe gewoond in die straat. Kijk me mondo, je moet niet komen aanmengen. Kom voorbij lopen en nou terugdrijven, wat? Manier mannetje. Hoe weet de mens wat doen jullie met jullie sauersbreis? Ik zeg net als ze bij mijn kind gekomen. Puta, kom eens nu. Wacht. Stop je loren net, dat zie je. Is die type houding waar jullie zijn kinderen zullen zo vakken mijn acht, ne? En als jullie in onze keel gaat afmiseren waar jullie recht helpt, is het nu rechte goed tussen. Die ding is, respect begint bij de huis. En je lijkt het respect, dat is waar je mijn acht je zo. Als je me kan respect leren, gaat het voor eeuwig zo wees. Zie je, zo dat is nu op jouw tijd. Ik heb maar net gehelpen bij mij kan. En dat heb ik gehelpen. Zo is voorbij. Je moet lopen. Mam Lily. Romario, weet je hoekom ik in te gaan? Als ik moest me denken, jij is misschien zo'n kind.
Wat gaan met jou lately aan? Kyk, die man vir geld die hele tyd. Wat is dit? Hoekom nodig jy geld? Begin raak jy betrokke in gangs of goed, want jy moet altyd geld hê. Praat met jou ma. Ek gaan luister. Maar de eindelijke ding is, ik word afgeknoopt. Elke keer als ik shop toe ga, dan ga je maar een keer 10 rand geven. Weet jy wat? 'n Mens, ek verstaan dat jy so voel nie. Maar 'n mens kom sulke goed in die lewe oor. Jy moet met bullies deel en sulke goed. As jy dink, jy weet ook nie eens wat gaan by die kinders huis aan nie. Dalk kry hy kind nie genoeg aandag nie. Nou soek hy aandag. Of hy kry nie genoeg vir geld nie. Of 'n ding. Maar wat jy kan doen, as hy kind kan weet dit doen nie, dan kom jy tot by mami en dan kom sê jy vir mami. En dan gaan ons saam tot by hom en dan gaan sit en praat ons. Dan vind ons ook sommer uit hoekom hy besluit om 'n boelie te wees. Mens raak nie net boelies omdat jy so voel nie. As gevolg van goed wat gebeur in jou lewe omstandighede. Verstaan jy, Mario? Ja, mami, volgende keer zal je komen halen. En zorgen dat ik je zo geschelen. En amper geklapt heb. Oké, ek vergewe jou hierdie keer nie. Maar as jy dit kan weer doen, gaan ek vir jou regtig 'n behoorlike pak slag gee. Kom my mamma se mooiste sien.